Vlaams en Neutraal Ziekenfonds geeft tal van tegemoetkomingen. Meer info op vnz.be. Welkom bij Joyce & Co. De animal rights wereld staat weer helemaal op zijn kop. We hebben weer een heleboel leed moeten zien, moeten bekijken, want ze stompen het onder uw neus. Ik heb eerlijk waar niet gekeken, dus dat zeg ik nu maar al. Nee, ik heb het niet gedaan. Ze hebben wel die undercover video's gemaakt om te bewijzen wat er gebeurt met de dieren. Wel, nee. Ik ben daar veel te emotioneel beest voor en ik heb daar nog niet genoeg druppeltjes voor geslikt om zo'n dingen aan te kunnen. Echt niet, nee. Dus, zeer schokkend, Animal Rights filmt opnieuw zware dierenmishandeling in Belgisch slachthuis. Om het niet bij naam te noemen, maar we gaan toch richting Isegem. Daar hebben ze de deuren kunnen sluiten op zeer wijs advies, vind ik dan, van minister Ben Weitz. Maar oké, even de bedenking in dit verhaal. Dieren worden geslacht. Waarom? Omdat wij ze allemaal opeten. Omdat wij een kotelet willen, omdat wij een steak willen, omdat wij allerlei vlees op ons bord willen hebben. Mm. En ook in de kookcultuur zitten. Dus de vraag die ik dan heb, of de bedenking in dit verhaal, is van oké, het is erg wat er gebeurt in zo'n slachthuis. Maar het gebeurt al voor de zoveelste keer. Maar is het niet eerder dat we het niet willen weten? En waarschijnlijk, en des te pijnlijk sinds mensenheugen is, dat het inderdaad zo gebeurt. Of misschien ook niet. Want de beelden van de middeleeuwen is gewoon met de bijl erin en gedaan ermee. En iedereen weet dat er vlees gegeten wordt. En dat om vlees te eten je inderdaad de beestjes moet dooddoen. Mm-hmm. Maar het is zo verschrikkelijk de manier waarop dat ze die beesten behandelen. Is het niet steek? Steekvlam? Een steekvlam? Oh, ik ga echt voor een beest heeft gevoelens. En ik heb echt meegedaan aan de struisvogelmentaliteit, ook al heb ik nog geen enkele struisvogel met zijn kop in het zand zien zitten. Ik heb echt niet gekeken deze keer naar de beelden. Dus inderdaad, ik praat over iets wat ik niet heb gezien, maar ik kan er mij zoiets bij voorstellen. Ja, je hebt het allemaal wel gelezen, hier en daar een foto gezien. Ja, dat wel. Animal rights is daarmee naar buiten gekomen. Animal rights, voor de mensen die het niet weten, zijn nog een beetje extremer dan Gaia. Gaia gaat ook al voor dierenrechten. En moeilijk als ik ben natuurlijk, ik stel altijd meer en meer vragen. Wat is hun target, doel? Zij zeggen weg met bond, bandenjacht, stop de slacht, vervang dierproeven en plant power. Daarover gaat het. Maar men gaat ervan uit, we staan voor een harmonieuze, vreedzame, groene samenleving. En wij vinden dat het toebrengen, luister goed, van stress, angst en pijn bij dieren, het ontnemen van hun natuurlijk gedrag en het beëindigen van hun levens mens en dier onwaardig is. Oké. Okay. Ik ben mee. Maar het is heel mooi gecrispeerd. Ik ben. Ik zie het, ja. Het is al zo met de nageltjes. Met de klauwen uit, maar, zo, hè. Welke dieren hebben welke rechten? Ik vind dat elk dier, behalve dan de spinnen, de vliegen, de mug, hebben rechten. Ja. Nee, ik denk alle gekheid op een stokje. Ik denk dat, nee, een beest heeft gewoon gevoelens. Een beest heeft een paling. Een paling. Ik wist dat je meteen met die extreem ging afkomen. Nee, maar een paling is ook een dier. Een gladde paling als je bent. Een goudvis. Het voordeel van een goudvis is dat dat moet zalig zijn. Na 2 seconden is die gewoon vergeten dat hij zijn aquarium heeft rondgezongen. Dan moet je dan in een vierkant bokaaltje zetten. Nee, maar om maar te zeggen. Allee, een hond, wat ze trouwens ook eten. In China. Een poes, allee.
ongetwijfeld dat je ooit, of misschien van, je hebt een huisdier, je knuffelt dat ruikt, voelt, hoort als je thuis komt, dat komt bij u, dat komt u knuffeltjes geven, dat heeft gevoelens. Okay, maar... Je hebt ook mensen die koeien knuffelen, je hebt ook mensen die varkentjes als huisdier hebben, je hebt ook, dat heeft gevoelens, dat heeft een herkenningsantenne, wat het ook is, ruiken, voelen, zien, horen. Overdrijft de mensheid niet in dit verhaal? Van oké, alle dieren hebben gevoelens, er zijn ook zelfs partijen die begonnen zijn met gevoelens voor dieren. Waar trek je de grens? Uiteindelijk is het de vleesindustrie die iedereen geeft wat ze willen. Iedereen, ik blijf het zeggen, iedereen wil vlees op zijn bord. En liefst zo zacht mogelijk, zo lekker mogelijk, zo goedkoop mogelijk. Ja. Dus daar zit een industrie achter. Daar zit een industrie achter. En iedereen staat nu op zijn achterste poten, zoals ook Ellie. Die BV's hier, hè? Dan heb ik zoiets van, de BV's start een campagne naar de beelden, stop met vlees eten. Mm-hmm. Hm. Dat vind ik naar aanleiding van inderdaad wat er nu is gebeurd, vind ik dat... Oh, een beetje hypocriet. Nee, dat vind ik hypocriet. Omdat ofwel eet je vlees ofwel eet je geen vlees. Je eet vlees of geen vlees uit een overtuiging over lichamelijke situatie of wat dan ook. Je eet geen vlees omdat. Okay. Maar niet omdat er ineens beelden opduiken uit een slachthuis. Ja, uit één slachthuis en waarschijnlijk nog meer. Dat vind ik een beetje hypocriet. Ook al sta ik achter het idee van stop met vlees eten. Ja, zoals bijvoorbeeld de lijst die zegt van oké, we zetten de samenwerking, stop met het slachthuis. Maar dat is een beetje wie niet horen wil, moet voelen. Dat vind ik dan weer wel fijn. Ik zou een like zetten nu bij de lijst die deze beslissing neemt. Opnieuw. Omdat... Opnieuw. Dus als het kalf, het varken of het rund binnenkomt en geen stokanaal binnengeduwd krijgt... Nou, dat zijn de beelden die je niet gezien hebt. Als dat dier dan pijnloos wordt afgemaakt, dan is het oké. Dan eten we het allemaal op en... Toppie. Ja. We zijn goed bezig, we zijn mensen. We zijn humane mensen die dieren humaan ombrengen. Mag ik daar moeilijk over doen? Jij doet over alles moeilijk. Maar los daarvan zou ik het echt wel kunnen plaatsen, ik denk wel heel velen, als inderdaad een dier voor consumptie bestemd op een humane manier wordt geslacht. Maar je maakt een dier af. Ja. Dit is toch de wereldhypocrisie? We eten met z'n allen vlees. En niet elke dag. Sommige volkeren eten minder vlees. Mm. Maar iedereen eet vlees. En nu is het alarm. Het is de manier waarop... Alarm, omdat ze zeggen... Ah, nu hebben we gezien hoe het beestje geslacht is. Hoe deden onze grootouders dat? Oh, ik herinner me mijn pp en die met de bijl hakte hij de kop van de kip eraf. Dus, en wat, was dat menswaardig? Dierwaardig? Dierwaardig? Het was gewoon grappig, omdat de kip nog verder liep zonder hoofd. Dat is waar. Maar het was in één keer gedaan. Het was in één keer gedaan. En ik denk dat het echt ook daarover gaat, in één keer gedaan. En dat gaat nu over het schaapslachten, haal ik het er maar even bij, in één keer gedaan. Weet je, gewoon niet maar laten dat zeggen de moslims geen stokken in heel, je kont, ik heb geen zzz, hoe heet het, elektro, ik weet ik veel niet wat. Aangeraakt. Niet. Hallo. Ik heb het niet aangeraakt, maar uiteindelijk is het dat ook in de discussie van het slachten bij het offerfeest. Doe ze geen pijn. En nee, maar de moslims zeggen van oké, met zo'n scherp mes, direct gedaan, dood. Over en out. Moet niet verdoven. Maar is het zo? Want dan gaat er weer nu iets anders aan snijden. Maar hoe kan je nu... Het is hoe kan niet je nu... altijd zo. Dat... Ze geven een snee en het beest is niet... Gewoon heel hard. Maar als het dan toch moet, want het moet wat het gebeurt, want we eten en jullie... Nee, we niet. Jullie eten allemaal vlees. Ja. Doe het dan gewoon snel en pijnloos. Laat die beesten niet afzien. Wat nut heeft dat nu? Dat heeft een gevoel, dat heeft... Ja, en ik blijf... En waarschijnlijk, uw paling van in het begin zal ook wel een gevoel hebben. En wel, het absolute summum. Levende kreeft in een kokende pot. Verschrikkelijk. Daar hebben heel wat koks moeilijkheden mee gehad in Vlaanderen. Van, dit kan niet, mensonwaardig. En ze snijden ze door en de kreeft leeft nog. Wat denkt die kreeft? Piep dat. Ik weet het niet. Warm badje, die heeft ongetwijfeld geen testament geschreven. Nee, maar ga je dan mee en denk je van oké, die kreeft, ja, die heeft ook rechten. Ja, maar je lacht ermee, maar uiteindelijk is dat de vraag. Dat is de essentie van het verhaal. Mochten die op straat komen, zou wel leuk zijn. Ja. Ik heb kreeftenbetoging. Maar heeft een kreeft rechten? Heeft een paling rechten? Ik denk niet, ik denk niet dat je het zo ver moet drijven. Ik denk dat er... gezond verstand, daar gaan we weer. Want er zijn er zo weinigen vandaag met gezond verstand. Maar ik denk, doe het snel. Het moet gebeuren. We weten dat allemaal. Sinds dat ze nog op handen en voeten liepen, wordt er geslacht, is de jachter. Maar doe het gewoon snel. Er is geen enkele reden in waarom iets of iemand, een beest, maar een mens toch ook? Allee, we moeten toch niet afzien. Mm-hmm.
Wij gaan toch ook niet onder het mes voor een operatie zonder verdoofd te worden, bijvoorbeeld. Bij een halal-operatie wel. Oké, dat is dan een hele keuze, want die hebben, die hebben de keuze om die te maken. Maar gewoon heel, heel... Het moet, het gebeurt, doe het dan zonder het beest te doen afzien. Oké, maar is het niet eerder een hype? Is het niet eerder van, we hebben nieuws nodig, we hebben iets gevonden, en we gaan nu tegen de mensen zeggen, koop die steek niet, koop die kotelet niet, want de dieren worden mishandeld. Dan stel ik mij de vraag van, daar heb je een gaat punt. Dit iets oplossen uiteindelijk? Daar heb je een punt, maar ik denk wel dat het iets gaat oplossen. Ik denk gewoon, nu niet gewoon, het is was waarschijnlijk en blijkbaar niet meer gewoon, maar ik denk dat er echt gewoon even de alleen mannen, mensen die in zo'n slachthuizen werken, je kunt je emoties niet aan de kant zetten voor iemand dat wel emoties heeft. Ik denk gewoon dat het hierop neerkomt van, kijk, wij hebben daar... Zijn er wetten? Zijn er dierenwetten? Zijn er regels er die zeggen van... Er zijn dierenwelzijnwetten. Van opgesnord, wel eens niet dus. Die zeggen... Allee, ongetwijfeld zijn ze daar, hè. Die zeggen van, kijk, op die manier en niet anders, ze niet martelen, ze niet doen afzien, als het dan toch moet gebeuren, want we weten allemaal dat het gebeurt, gewoon snel, binnen, licht uit. Oké, en daar gaan we het waarschijnlijk weer niet eens zijn, want ik vind dit absoluut hypocriet. Namelijk, als we het diertje dan pijnloos, zachtjes, masserend naar de dood begeleiden, dan mogen we het met een gerust geweten opeten. Daar ben ik het dan echt filosofisch niet mee eens. Oké, weet je, ik kan daar iets tegen aan, hè? Doe maar. Als je ooit zou komen te sterven, hè, Jurgen? Ja. Ik denk dat je dat heel graag gaat doen tijdens een orgasme. Dat is plezant. Dus beter op een zachte en leuke manier sterven dan dat je eerst nog moet afzien. Daar valt over na te denken. Ik weet die antwoord al. Rap? Ja, oké. Dus, bij dit toch wel genot, niet van mij, maar van Jurgen, sluiten we deze Joyce & Co. af. Heel graag. Tot volgende keer. Braaf ze met de beestjes te knuffelen, ze masseren, misschien niet opeten. Oké, dat was mijn persoonlijke mening. Dag, tot een volgende.